Ze zal me wel niet kwalijk nemen als ik gewoon van Geertje praat. Of ze in het stadsregister met naam van beschreven staat. Als Geertje koopvrouw in van alles, was heel de stad met haar vertrouwd. Als Geertje het ze heel haar leven voor kine kleinkind schrept en sjouwt. Maar 's avonds zat Geertje gezellig voor de ramen en keek naar de mensen die langs de ruske kwamen. De poes lei te spinnen, de schiemelang was op en naast haar op het kastje stond de Clivia en Knor. Die dokter had een klant aan Geertje, want ze was zo sterk als een dik. Toch zei een buurvrouw op een morgen: jou zie een skeermes, jou ben ziek. De dokter kwam en schreef een drankje. Toen raakte Geertje van de wies. Ze kon die kerel wel vergriemen, want ze griesde van anies. En 's avonds lei Geertje haar pier in het hoofd te denken, hoe of ze dat flesje met rommel op moest drinken. Ze wist er geen raad op, wat zat ze in de knoei. Maar naast haar op het kastje stond de Clivia in bloei. Ze moest dat spul zien kwijt raken en urenlang docht Geertje na. Toen schoot de redding haar te binnen, ik geef het aan mijn Clivia. Ze gaf hem ieder uur een lepel, op zijn manier kwam het flesje leeg. Wat moest ze geniezen toen ze van dokter al gauw verlof tot opstaan kreeg. En 's avonds zat Geertje weer noodelijk voor de ramen en keek naar de mensen die langs de russen kwamen. De poes lei te spinnen bij Geertje op een schoot. Zij was weer de oude, maar haar Clivia was dood.